weer live. Welkom op Ford Live, het meer dan volwaardige virtuele alternatief voor de Ford-stand op het autosalon. Dat, zoals u weet, dit jaar jammer genoeg niet live kan doorgaan. Maar goed, omdat Ford heel wat nieuws te vertellen heeft en u niet naar het Huizelpaleis kan, komen we gewoon tot bij u in de woonkamer. En dat doen we met een reeks unieke live-uitzendingen waarin u Ford diep in de ogen kan kijken. Vandaag gaan we 100% digitaal, zeg maar. Want ja, het kan niemand ontgaan, hè. De auto's waar we vandaag al zeker en morgen mee rijden, die zijn steeds digitaler en vooral online connected. Dat klopt toch, hè, Valerie? Hallo iedereen, blij jullie weer te zien. Inderdaad, Ben, dat klopt helemaal. En ik zit hier in de showroom en ik ga jullie dat allemaal laten zien. Samen met de hulp van Peter Bertin. Peter, welkom. Hallo Valerie, hallo iedereen. Hallo Peter, fijn dat jij er ook bij bent. Nu, om ons alles te vertellen over de connectiviteit van de Fords van vandaag en morgen zitten we hier in de studio met een expert ter zake. Jawel, Bram de Bruiker. Dag Bram. Ben, goedenavond. Fijn dat ik erbij mag zijn. Ja, natuurlijk. Hè. Dat is nou normaal, denk ik. Bram, oké, laten we wel wezen. Hè. Vandaag vind ik in mijn Ford vaak dezelfde apps als die op mijn mobieltje, mijn smartphone. Hoe komt het eigenlijk dat we zo ver zijn gekomen? Wel, Ben, de wagens zijn de laatste jaren heel elektronisch geworden. Iedereen is ondertussen vertrouwd met de rijhulpsystemen zoals ABS, cruise control of park assist. Maar die lijst wordt steeds langer en langer. En het laagje dat er nu bovenop komt, dat is dat deze systemen nu ook connected zijn. Connected met die interwebs en met mijn smartphone. Dat is handig, dat is veilig, denk ik dan. Dus dat is heel handig. Want ook vroeger moest je steeds naar de garage om je boordcomputer te laten uitlezen. Ja. Maar vandaag vind je alles terug op je smartphone. Alle informatie is perfect beschikbaar op je smartphone. En natuurlijk krijgt de garage ook deze informatie op voorhand. Stel dat u een afspraak maakt. Want zo kan de garage zich voorbereiden en dat komt de dienstverlening alleen maar ten goede. Ja. En ja, we kunnen besluiten, de Ford is als het ware alleen maar slimmer geworden met al die elektronica. Dus je hebt een smartphone tegenwoordig, maar evengoed een smart Ford. Yes, en de connectiviteit is de next step. Ja. Want je Ford gaat nu echt wel de cloud in. Je wordt onderdeel van de zogenaamde Internet of Things, waarin je binnenkort ook je thuisverlichting, alarmsysteem, wasmachine of zelfs een koffiezetapparaat ermee kan omvatten. En het heeft heel veel voordelen, want hiermee kunnen wij ook als Ford zijnde de klant beter in de watten leggen. En de proactiviteit is eigenlijk al realiteit geworden, want de klanten die worden zelfs nu geholpen vooraleer ze beseffen dat ze hulp nodig hebben. Ja, dat klopt. Ik heb thuis een koelkast die me laat weten wanneer ik een nieuwe Strasbourg moet gaan kopen, bijvoorbeeld. En ik vind dat straf dat hij dat weet. Ik vind dat heel straf. Maar dat is handig. Dat is heel handig. En wel, bij Ford is dat nu ook het geval. Ja. En ik denk, Valerie, dat we daar een aantal voorbeelden van hebben, nietwaar? Klopt, Ben. Hoe zit dat, Peter? Wel, hier links zien we de 100% elektrisch aangedreven Mustang Mach-E, die werkelijk alle nieuwe technologieën bevat die Ford vandaag de dag kan bieden. En zeker ook op het vlak van connectiviteit. Maar ook de bedrijfsvoertuigen van Ford blijven niet achter. Dat bewijst deze nieuwe Ford Transit. En dat onder meer dankzij Ford Pass Connect en Ford Pass Connect Pro voor professionele toepassingen. Wat is Ford Pass Connect dan? Ford Pass Connect gaat over een modem die in je Ford-wagen zit en die ervoor zorgt dat je voortaan onderweg net zo verbonden bent als thuis. De technologie activeert tal van functies die nog krachtiger worden als je ze met de Ford Pass-app verbindt. Ah, er is dus een app. Absoluut. Laten we even kijken naar de Ford Pass Pro-app.
of the art gewoon, Peter. Zeker, Valerie. Willen jullie eens zien welke mogelijkheden er allemaal zijn? Momenteel hangt dat nog een beetje af van het model. Maar in de toekomst worden alle Ford-modellen uitgerust met die functies. Ja, ik ben toch wel heel nieuwsgierig. Bram, welkom. Jij gaat er ons meer uitleg over geven. Valerie. Ja, inderdaad. Dus met de Ford-pas-applicatie kan je heel eenvoudig het voertuig van op afstand openen of sluiten. Dus stel dat je weggaat en je twijfelt of je wagen afgesloten is, hoef je niet terug te keren. Je kan gewoon kijken met de Ford-pas-applicatie. En anderzijds, mocht er iemand zijn die iets vergeten is in de wagen, kan je gewoon van op afstand drukken op de knop en de wagen opent zich vanzelf. Ja, dat is wel heel erg handig. En inderdaad, dames en heren, ik ben net zo iemand die af en toe een keer moet nadenken of ze haar wagen wel gesloten heeft. Maar Bram, ik ga ervan uit dat die app nog veel meer kan. Tuurlijk, Valerie, want stel dat je wagen een automatische transmissie heeft, kan je die zelfs starten van op afstand. En dat is heel handig, want als je die start in de winter, wordt die opgewarmd, is die ijsvrij en is die meteen vertrek is klaar. Maar natuurlijk, als je niet bij je wagen bent, gaat die wagen automatisch afsluiten, want die gaat altijd een connectie maken met je sleutel. Nu, over dat verwarmen, dat is toch wel erg handig in de winter, hè? Absoluut. Wauw, dit is wel een fantastische wagen, zeg. Zeker, Valerie. En dankzij je app vergeet je ook nooit meer waar je hem geparkeerd hebt. Een kaart in de Ford Pass-app toont de precieze locatie van je wagen. En met de functie voertuigstatus kun je het batterijniveau, de bandenspanning en de kilometerstand controleren voor je zelf achter het stuur gaat zitten. Zo weet je meteen of je Ford helemaal klaar is voor de volgende rit. Dat is wel heel veilig. Ja, Valerie, en als we het over veiligheid hebben, de app zal ook altijd zeggen als er iets aan de hand is met de wagen. Zelfs iets klein, een klein lampje dat stuk is, of iets heel groot, bijvoorbeeld een oververhitte motor. Je app gaat altijd zeggen wanneer er iets fout is met je wagen. En binnenin de app kan je ook heel eenvoudig Ford Assistance bellen, of je kan de contactgegevens van je Ford-verdeler terugvinden. Mooi zo. Inderdaad. En je kan nog veel meer met de app. Je kan ook het verbruiksrapport raadplegen. En dan ga je ook een paar rapporten krijgen. En als je die rapporten enkele maanden na elkaar krijgt, kan je binnen de app gaan controleren hoe je rijefficiëntie is geëvolueerd, is verbeterd doorheen de tijd. Ja, maar dat is wel handig voor professionals. Inderdaad. En net zoals mijn ritten. Een functie waarmee je je eigen ritten kunt registreren en op maat gemaakte inzichten levert over hoe je jouw rijgedrag kunt optimaliseren. En je kan jouw ritten ook vergelijken qua afstand, duurtijd en zoveel meer. Je kan je ritten zowel registreren als persoonlijk of als zakelijk. En alle gegevens van je eigen ritten exporteren uit het systeem. De app geeft je ook nuttige feedback over hoe je efficiënter kan rijden. Door te laten zien waar je te plots geremd hebt, waar je te brusk versneld hebt of waar je te hard gereden hebt. Dit zou ik wel kunnen gebruiken en niet alleen waarschijnlijk. En als u op dit moment kijkt via Facebook, dan kan u uiteraard vragen voor Bram en Peter stellen. U kan die in de comments achterlaten en dan gaan we die zo snel mogelijk proberen te beantwoorden. Deal?
Oké, Bram, ik kan me voorstellen dat die Ford-Pass-app ook heel nuttig is als je met je Ford rijdt of met een puur elektrische Mustang Mach-E. Ja, natuurlijk, Valerie, want je kan altijd vanuit de Ford-Pass-app kijken naar de status van je voertuig, het laadniveau van je batterij, of je kan ook kijken wat nog je eventuele rijbereik is op dat moment. En je krijgt ook nog een logboek van een rit en daar kan je gaan kijken hoe efficiënt je gereden hebt. Wat ook heel handig is, binnen de app vind je ook alle beschikbare laadstations. Dus je kan je route plannen in functie van de beschikbare laadstations. Maar wat ik heel handig vind, dat is dat je heel gemakkelijk je route kan plannen met deze Mach-E. En je kan kijken in functie van het rijbereik waar je een laadstation kan vinden. En zo ga je nooit met een lege batterij zitten. Ja, dat is superhandig. Maar ik zie dat ondertussen Ben een verrassingsgast bij zich heeft. Ben, over naar jou. Een verrassingsgast, inderdaad. De act van vanavond, die heb ik naast mij. Ik heb Maxime Flamand bij me. Hij is van 5G Automobile Association. Zij zorgen voor de best mogelijke synergie tussen telecommunicatie en de auto-industrie, om op die manier de mobiliteit en de transportdiensten te verbeteren wereldwijd. Maxime, could you please explain to me what exactly is the 5G Automobile Association? What is its vision for the automotive mobility of the future? So one thing that is important is that we have to see the world with a lot of casualty and fatalities. So 1.3 million fatalities around the world, and 20 to 50 million of injured people on the road. And so one thing that we really want to do is to make sure that we tackle this problem. Yeah. And one way is all these good applications like the driver assistance systems that we see on the Fords, and also the connectivity that we are here for. And so vehicles are already connected. Right. They are exchanging many information and great things about on your iPhone. But what we want at the end of the day is also that this information is used for safer road traffic and limit the number of road fatalities on the road. So you want to use this network, the 5G network, to make it even safer then? Yeah, we'll come to 5G because today we have 4G. It works pretty well, right. But 5G is another layer of complexity and opportunities. Mm-hmm. So, but to come to your question, so what we at 5G are doing is to try to across the different vehicle manufacturers to make sure that we can exchange information so that eventually the Ford can connect to another vehicle and transmit, for example, a danger on the road or anything that may increase safety. Yeah, okay. And the way we do that is to support manufacturers. We support the manufacturers, we support the telecommunication providers, and we test and promote the vehicle to everything technology, using mobile communication systems. All right, so this... And the way it is done is mainly through standardization, because you want different vehicles to be able to communicate each other. Yeah. And you want to accelerate this V2X introduction in as many cars as possible around the world. And we do that, therefore, globally with the same standards. That's incredible, of course. This is the future of the automobile industry, of course. This 5G network will introduce connectivity between cars, but also between servers somewhere else, even between cars and roads. Indeed, and that's very important. So today, the vehicle communicates with its server somewhere in the cloud, and that's done with the mobile network, 4G and eventually 5G. Now, what is important is that you also have a communication between vehicles that can happen with a short-range communication, or with the red light that is next to you, or with the variable message sign that is telling you the speed limit. Okay, well, this will change, of course, the automotive sector. It will be immense, this change. How will 5G as a network change business models, market structures in the global automotive sector? So now we come to 5G, and 5G really delivers an incredible speed in terms of multi-gigabits per second. That's one thing. It offers potentially immersive
experience where you would have augmented reality and you could see things that are actually added to your windshield. But you can also improve latency. That means the way you interact with the vehicle and the speed at which you interact with the vehicle. And that offers a new kind of services that could go all the way to teleoperation, where someone, if you're incapacitated in your car, someone else could just come in and then say, okay, I'm going to drive you on the side of the road. Sounds like science fiction. That goes a little bit further, and we have roadmaps of 10, 15 years, but yes, that's the things that we are trying to achieve with 5G. Wow, that's amazing. I can believe that the cities have a big role in this, having the outroll of this 5G solution. Am I correct? Yes. So now when we are talking about cities, I mentioned the red lights and the traffic information in general, that what you want is to surf on the wave of all this data that is generated by the cities, the smart cities we call them, and make sure that this information comes to the cars and end up on the dashboard of the driver at the right time, at the right place, and giving a nice, comfortable drive at the end of it. Okay. Now, when we are talking about automated cars, yeah, then that's another thing. So the information doesn't come to the driver, but then comes to the vehicle so that it can anticipate any problems on the road, for example. I can imagine that my kids are going to have a different exam when they want to drive a car. They're going to have to learn how to use their smartphones, I suppose. I'm not sure, or even a controller or something. Anyway, I can believe that the coverage is really essential in this story. I mean, the coverage of the network is really important. Without this coverage, there's no more smart car, of course. So how can we guarantee this coverage? And will it only be guaranteed in the cities, for instance? So, well, one great thing about 4G, 5G is that you have it already. I mean, it is there not only for the cars, but it's also there for your usage on your phone, or it's going to be also used by many other industries like health, like agriculture, like I mean, I can name many, banking, etc. All of them have to. Or are preparing for the 5G they will benefit technology revolution. Yeah. So, therefore, we are not we are not investing this only for the coverage for the vehicles. Of course. And now another thing that the mobile network operators have understood very well is also to make sure that this connectivity is on the highways, on the main corridors for transport. And sometimes it's, from a regulatory point of view, compulsory. Sometimes they do it because the users are asking for it, and eventually we'll see it all over Europe and beyond. One thing that's for sure is with this 5G network, I can imagine surgeons will be able to operate somebody on the other side of the globe, stuff like that. But on the other hand, cars will be a lot more accurate, even in distance. So cyclists and people who are walking, joggers, will be a lot more safe. Yeah, and that's a very important point. More than 50% of the fatalities are involving pedestrians, cyclists, etc. So we have to put them into the ecosystem, make sure that they also interact with the cars. Yeah. Eventually, this is done in different ways. This can be done when you have an app in your phone, and your phone is always exchanging information with the cloud, and then eventually this information is consumed by the vehicle and taking action if there is a danger. This is always done also together with the sensor on the vehicle. So the sensors are the primary way to detect danger, but at the same time, the connectivity will add more information when the danger is hidden.
Maxime, I get the feeling we can talk about this for hours and hours and hours. Indeed. Sounds like science fiction. Where did you come from? From the future? Anyway, we're going to be talking about this maybe later on. Thanks so much to elaborate on that. Thank you, thank you. Ja, dames en heren, ik denk dat we nog uren over dit onderwerp kunnen doorbomen, maar we hebben al veel vragen beantwoord, denk ik. Trouwens, over vragen gesproken. U kan nog altijd uw vragen stellen aan Bram en Peter via Facebook. Gewoon eventjes intikken in de comments. Valerie, hoe gaat het bij jou? Dankjewel, Ben. Peter, je vertelde me daarnet dat deze Mustang Mach-E voorzien is van de nieuwste versie van het Ford Sync-systeem. Kan je de kijkers daar iets meer over vertellen? Uiteraard, met alle plezier. Het Ford Sync-systeem laat je toe om onder meer via eenvoudige spraakopdrachten handenvrij te bellen en oproepen te beantwoorden. Het leest zelfs sms'jes voor in je wagen en het speelt de muziek van je smartphone of van een andere mediaspeler. Dankzij de app Link-functie kunt u populaire apps besturen via de voice control-functie. En als ik nog iets mag toevoegen, Peter, dus deze nieuwste generatie Sync is momenteel enkel beschikbaar op deze Mustang Mach-E. Die gaat in de toekomst ook op andere modellen beschikbaar zijn. Maar wat heel handig is, dat is dat je voertuig altijd geconnecteerd is met een cloud. Dus je gaat altijd de updates krijgen. Je voertuig gaat altijd up-to-date zijn met de nieuwste technologie. En je kan ook op basis van de informatie verkregen vanuit de cloud kan je ook je routes plannen. En de updates die gaan er ook altijd voor zorgen dat je wagen de nieuwste technologie heeft, dat die altijd up-to-date is. En natuurlijk, je hebt nog de draadloze smartphone-technologie, een elektronische oplaadbeheer, een nieuwste 15,5-inch screen. Geloof me, Valerie, er gaat echt wel een hele wereld van de connectiviteit voor je open. Ja, dat klinkt allemaal geweldig, maar wordt die bediening dan niet een beetje moeilijk? Nee hoor, de bediening gebeurt via het grote touchscreen aan boord. En de Ford Pass Connect-app op je telefoon is heel gebruiksvriendelijk en uiterst intuïtief. Zelfs een kleine kapoen van 5 jaar kan waarschijnlijk de navigatie zelf programmeren. Dat is goed om te weten. Logisch, want het systeem heeft grote duidelijke knoppen en functies die je gemakkelijk en doelgericht toegang geven tot alle informatie. In combinatie met de typische bewegingen van je smartphone navigeer je echt snel en intuïtief. Dat geldt trouwens ook voor de vroegere Sync-versies in andere Ford-modellen. Kortom, even swipen, tikken of een bevel inspreken en het systeem doet automatisch de rest. Ja, Bram, hoe zit het dan met navigatie? Goed dat je het vraagt, Valerie. Want de nieuwste generatie Sync is geconnecteerd met de cloud en daardoor krijg je altijd de meest recente kaartupdates binnen in je wagen. En de wagen is verbonden met de cloud, dus je krijgt ook de meest recente, dus de real-time verkeersinformatie om je route beter te plannen. En daarnaast krijg je ook nog heel veel andere informatie. Je krijgt bijvoorbeeld weerupdates, handige oplaadpunten langs je route, de status van je accu en het geschatte rijbereik. En zo, Valerie, ga je echt nooit met een lege batterij aan de kant van de weg staan. Dan voert mijn Mach-E me toch naar mijn favoriete Italiaans restaurantje. Assolutamente, Valerie. En superveilig ook, want de Ford Pass Connect die gaat je waarschuwen als er een gevaar is op je route. Als er wegenwerken zijn, als er een object is op de baan, als er een wagen met pech een beetje verderop staat. En je Ford krijgt die informatie niet alleen vanuit de cloud, maar krijgt die ook van allerlei voertuigen die verbonden zijn, ook met dezelfde cloud. Zo krijg je de informatie van de voertuigen die zich voor jou op de weg bevinden. En stel, Valerie, dat er iets aan de hand is, je krijgt altijd de melding in je wagen dat er iets kan gebeuren en zo ga je altijd veilig op je bestemming komen. Ik krijg dus veel verkeersupdates. Ja, dat klopt. Live Traffic stuurt om de 2 minuten real-time verkeersupdates door naar je wagen. De technologie past dan automatisch je aanbevolen route aan op basis van de huidige verkeersomstandigheden. Op die manier kom je altijd ontspannen en op tijd op je eindbestemming aan. En dan is er ook nog de emergency call, de e-call-functie. Een functie die echt levens kan redden. Is dat zo? Zeker. Het systeem reduceert de tijd tussen een ernstig ongeval en de tijd die ter plaatse nodig is tot een absoluut minimum. Bij een ongeval zorgt Ford Pass Connect automatisch voor een emergency call naar de hulpdiensten en geeft hen de precieze locatie van je wagen door. Je kan ook op een SOS-knop drukken aan boord van de wagen om direct
te bellen met de hulpdiensten als je getuige bent van een ongeval of als je zelf dringend hulp nodig hebt. Extra veilig dus. Mooi zo. Ja, bedankt voor jullie heldere en deskundige uitleg, Peter en Bram. Jullie zijn echt wel een superteam. Ben, tijd voor een vragenronde. Ja, ik ga die vragenronde trouwens helemaal beantwoorden dankzij de expertise en de kennis van Bram. Dus Bram, als je tijd hebt, kan je dan eventjes snel richting mijn studio komen. Dat zou handig zijn natuurlijk. Ondertussen hebben we gezien dat die Mac-E echt wel geconnecteerd is, branché zoals het dan heet. Ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd. Ik zou graag wel eens een toertje ermee gaan doen. Misschien kan ik dat hier wel regelen. Bram, je bent er ondertussen bij. Ja, daar ben. Hey. Niet te veel bezweet van die spurt? Nee, het is gelukt. Het is gelukt, inderdaad. Ben je klaar voor de vragenronde? Ja, laat ze maar komen. Kan je alle vragen beantwoorden? Ik ga mijn best doen, Ben. Ja, ik hoop dat je je best gaat doen. We gaan beginnen met vraag nummer 1, beste vrienden. We hebben een vraag binnengekregen via Facebook, dat weet u. U kon reageren natuurlijk. De eerste vraag luidt als volgt. Ga ik nog wel met zo'n digitale wagen kunnen rijden als ik geen zin heb in zoveel technologie? Ja, dat kan ook. Voor sommige mensen is het te veel. Nee, maar Ben, geen schrik. De wagens die gaan rijden zoals voorheen, dus geen enkel probleem. Alleen is er nu veel meer technologie aan boord die u zal helpen om veiliger op een bestemming te geraken. En heel veel zaken gebeuren automatisch. Je hoeft je echt nergens druk over te maken. Ja, dat er veel zaken automatisch gebeuren, dat klopt. Dat heb ik al mogen merken. We gaan door naar vraag nummer 2, alsjeblieft. Hoe meer elektronica, hoe meer problemen. Dat zei mijn vader altijd. Is dat wel zo? Ja, dat is iets wat mensen zich ook afvragen. Staan die systemen op punt? Ja, tuurlijk, Ben. Want bij Ford worden alle systemen op voorhand getest. Dat is ook in samenwerking met onze ingenieurs en Lommel. Dus vooraleer we iets inbouwen in een wagen, gaan we het echt wel op grote schaal gaan controleren en testen of het werkt. En dan pas gaan we de systemen en de technologieën ook op grote schaal inbouwen in onze producten. En natuurlijk, ja, we blijven alles verder evalueren. Het kan gebeuren dat er een foutje gebeurt, maar dan staan we echt wel klaar om dat zo snel mogelijk op te lossen. En dat kunnen we doen met een update. Ja. En die updates die gebeuren ook automatisch en zo. Dus zorgen zijn niet nodig. Volgende vraag. Wat met de privacy van al die online toestanden? Ja, weet iedereen nu waar ik naartoe rijd en waar ik ben geweest? Dat is uiteraard ook iets wat mensen zich afvragen. Hè? Zal ik nog wel anoniem kunnen rondrijden of weten jullie waar ik ben geweest? Nee, Ben, je hoeft je geen zorgen te maken. De privacy, daar hechten we heel veel belang aan. Ja, het is enkel jij als klant die kan kijken waar je wagen zich bevindt. Jij kan het opvragen via de smartphone waar je wagen zich bevindt. En stel dat er meerdere gebruikers zijn verbonden aan je wagen, dan moet jij als chauffeur de toestemming geven dat ook die andere personen kunnen zien waar de wagen zich op dat moment bevindt. Okay. En stel dat er iets gebeurt, laat ons hopen dat het nooit voorvalt, maar stel dat er iets gebeurt bij overmacht, stel dat je een ongeval hebt gehad, stel dat je vermist bent, dan kunnen we in samenwerking met de politie vragen aan Ford om te achterhalen wat de wagen zich bevindt. Maar laten we hopen dat we dat nooit nodig hebben. Nee, dat zal ook niet zo vaak gebeuren. Laat staan dan in een politieserie of zo. Dat eventueel wel. We gaan even verder. Ben ik verplicht om zo'n Ford Pass-account te nemen? Ja, uiteraard. Kan ik wel rijden met die wagen zonder zo'n Ford Pass-account? Je kan perfect rijden zonder Ford Pass-account. Maar ja, natuurlijk, als je geen account hebt, kan je ook geen gebruik maken van alle diensten die we aanbieden. En we zouden als Ford zijn graag met zoveel mogelijk klanten geconnecteerd blijven. Want dan kunnen we ook hen op de hoogte brengen van bepaalde acties, van bepaalde serviceacties. En dat komt de veiligheid alleen maar ten goede. Je kan er alleen maar je voordeel bij doen, natuurlijk. Hè, die acties en zo. Volgende vraag. Is dat gratis, zo'n Ford Pass-account? Is dat gratis? De Ford Pass-account, Ford Pass-app is gratis. Ook de verbinding die de app maakt met je wagen is ook gratis. Maar natuurlijk, het kan zijn dat bepaalde apps toch gebruik zullen maken van de mobiele data die inbegrepen is in je abonnement. Maar Ben zegt nu zelf, dat is bij andere apps ook het geval. Inderdaad, daar moet je ook voor betalen. Nou ja, we gaan meteen door naar de volgende vraag. Maar ik ben blij dat onze kijkers zo spraakvaardig zijn. Kan een Ford even makkelijk geconnecteerd worden met elke smartphone? Ja, uiteraard. Mijn dochter die heeft een ander type van smartphone. Ik heb dan weer eentje met een
Weer op en zo. De basis is Bluetooth en de meeste smartphones hebben standaard Bluetooth al heel lang. Maar natuurlijk moeten we ook kijken naar die connectiviteit met de Ford Pass en met de wagen. En daarvoor moeten we kijken naar de software op je smartphone. Ja. Maar bij Ford hebben we een heel handige lijst opgesteld. En als je wil controleren of je smartphone compatibel is met je wagen, kan je dat allemaal terugvinden op de website ford.be. Alright. Je hebt je examen met verve doorstaan. Maar de vriend, we gaan nog naar de laatste vraag. Eens kijken of hij 100% haalt, die Bram. Hebben al die systemen regelmatig updates nodig? Ja, want je zei daarnet, als er dan een softwareprobleem zou zijn, dan hebben die een update nodig. Moet ik daarvoor altijd naar die garage rijden of is dat draadloos? Wel, de garages gaan natuurlijk altijd klaarstaan om u te helpen. Stel dat u een vraag hebt, stel dat er een update moet gebeuren, de garages staan klaar om u te helpen. Maar onze nieuwe Mustang Mach-E, dat is de eerste wagen in ons gamma die gebruik kan maken van over-the-air updates. Dus je krijgt een melding, stel dat er een update beschikbaar is, krijg je een melding op je scherm en dan kan je als chauffeur of als gebruiker kiezen of je al dan niet de update gaat uitvoeren. Dat is zonder kabels, dat is zonder kabel. Je kan kiezen wanneer je het doet. En ik stel voor, als je ergens aankomt, je laat je Mach-E op en dan kan je, als je een update hebt, verbind je wagen met het wifi-netwerk thuis en de wagen gaat perfect up-to-date zijn. Ongelooflijk. En een opgeladen batterij zal je ook hebben. Ah ja, uiteraard. Bram, dankjewel. Er kwamen nog heel wat andere vragen binnen natuurlijk, maar onze tijd zit er alweer op. Dus bedankt Bram. Bedankt Peter, bedankt Maxime en uiteraard ook Valerie, dank je wel. En heb je nu zelf zin om te rijden met zo'n super slimme Ford? Wel, op de website vind je alle informatie, foto's, filmpjes. Je configureert er ook in een WIP alle modellen. Of je maakt bijvoorbeeld online een afspraak in een showroom om de Ford van je dromen live te komen bekijken. En dat is allemaal corona-proof, of course. En uiteraard niet vergeten, het extraatje dat Ford je cadeau doet als je online een afspraak maakt en achteraf een Ford bestelt. Want dat is een voucher van €250. Dat is toch mooi meegenomen, denk ik dan. Enfin, we zien elkaar terug voor een volgende live-sessie. Ciao, tot de volgende keer.